Aruba Wine & Dine heeft 3 smart televisies op een verrijdbaar onderstel gedoneerd. Ontzettend geweldig is. Het maakt mij sowieso ontzettend blij. Maar ik zit vooral te denken aan die oude mensen hier, zoals Grandinang, die nou weer een raam hebben naar de maatschappij toe en er actief deel uit kunnen maken doordat ze informatie krijgen. Ze worden weer bij de tijd gehaald. Ze kijken Binti Quattro Ora, ze kijken Nosma Inta. Deze mensen maken nou ook weer deel uit van onze samenleving, ook al zijn ze gebonden bijvoorbeeld aan bed. Je moet je voorstellen, wij hebben midden op onze afdeling een verzamelruimte waar de mobiele bewoners of rolstoelbewoners ingaan. Maar die mensen die op bed liggen, die komen niet meer in die ruimte. Die gaan op de gang of op hun eigen kamer. En soms een hele dag zonder televisie. Ja, wij komen wel binnen, maar ja, we kunnen niet de hele dag naast hun bed zitten. Dus op deze manier hebben deze mensen ook een fijne dag. Ook al wonen ze in bed. Hoe wij ze cognitief stimuleren is de vraag. Wij doen natuurlijk sowieso heel veel memory spelletjes. Veel van onze mensen hebben cognitieve achteruitgang. Dat gebeurt als je ouder wordt, je hersenen werken minder snel. En op een gegeven moment delen van je hersenen vallen uit. Dus we doen heel veel spelletjes met ze om dat geheugen te blijven trainen. We blijven ze ondersteunen. Maar we doen ook bijvoorbeeld met ze vraag en antwoord. Hè. We kijken naar Shomara Everon en vragen we aan onze bewoners van wat heb je zojuist gezien. Dus zodat ze eigenlijk bezig blijven met wat er in de maatschappij gebeurt. Sommige mensen die wat verder achteruit zijn gegaan, hebben we nog foto's van vroeger. Dat we kunnen vragen van, goh, wie was dit en wie was dat? En op die manier kunnen we dus inderdaad hun cognitie stimuleren en in sommige gevallen ook verbeteren. Ja, dank je wel daarvoor. Aruba Wine & Dine is al jarenlang een trouwe partner van Huize Maristella. Sowieso het Arubaans midden- en kleinbedrijf is een hele belangrijke partner voor die non-profit sectors. We krijgen vanuit heel Aruba van allerlei organisaties steun, goederen, geld, middelen of een leuke middag aangeboden. Bijvoorbeeld vorige week is de Guardian Group hier nog geweest. Die hebben een hartstikke leuke ochtend georganiseerd voor onze bewoners. Maar vandaag staat natuurlijk Aruba Wine & Dine, die naar aanleiding van hun restaurantweek ons 3 televisies cadeau hebben gegeven op die verrijdbare onderstellen, zodat we ze van kamer naar kamer kunnen brengen. Dat is zo ontzettend belangrijk voor een organisatie als Huize Maristella. De kraan gaat steeds verder dicht en er komt niet meer geld bij vanuit de overheid. We weten het. Dus zijn we afhankelijk van die steun die wij krijgen van onze medestanders, onze partners in het midden- en kleinbedrijf van Aruba. Dus ook in de toekomst overleggen met een afdeling wat u als ondernemer kunt doen voor onze oudjes hier op het eiland. Laat het ons gerust weten en we kunnen samen kijken naar van waar ligt de nood en wat heeft u in de aanbieding en wat hebben wij nodig.